HCA Friesland BV is net alleen een sponsor van de Hûnekop Boys, maar ook al jaren van het Hûnekop Festival. En in 2018 waren ze de heegste bieder op de legendarische Tanglewood gitaar van Emel. Richard, hè? Richard, dankjewel. Richard! Richard, jongen, toppie. De opbrengsten hiervan gaan naar het goede doel. HCA doet in stiel en ze bouwen loodsen. En sleutelkleren is bij hun echt sleutelkleren. Maar voor snij- en zetwerk kun je ook bij HCA te lenen. En ze handelen ook nog inwand- en dakbeplanning. Voor bedrijven, maar ook voor particulieren. HCA ken je misschien ook nog wel uit de film Stier. Dat zei er Zuid. Een bedrijf krijgt geen moord als oors voor de bouw van een splinternieuwe loods. Dan ben je bij HCA op het juiste adres, want ze regelen je alles, dus van jou geen stress. Sleutelkleren is bij u dus echt sleutelkleren. Wederom binnen wie tieren blied met HCA als sponsor van het Hûnekop Festival.